Je verlienen zorg, maar krijg je net uitbetalen. Het bad duizenden mensen in de zorg die mensen met persoonlijk boende budgetten helpen. De Sociale Verzekeringsbank kan toch allerhande mankementen het systeem net op orde krijgen. 2 weken geleden spande een vrouw uit Friesland een kwart pleit aan en woont dat op alle fronten. En nu is er toch 2 louter advocaten een stichting opzet om ik oren te helpen. Nou, dit is een uitspraak wat echt een precedent schept. Daarmee is het belang van velen nu gediend. En dan moeten we niet schaderegeling afwachten, maar dan moeten we nu los. En dan moeten we de krachten bundelen en samen die schade gaan innen. Hoeveel reacties helemaal? De laatste update was rond de 300-400 reacties. Het loopt nu op tot 140 reacties per uur. De vrouw is de eerste die een zaak ontspande. Nou binnen er honderden oormeldingen van mensen die het nog net of nog net heel dal betellen binnen. Maar dit is een grote groep. Hoeveel kans had die dan op het winnen van haar zaak? Nou, we achten die kans heel groot, omdat de uitspraak van de rechter laat echt niks te wensen over. Is volstrekt helder, volstrekt duidelijk. De enige vraag natuurlijk is, hoe gaat de SVB hierop reageren? Beter gezegd, hoe gaat de staatssecretaris hierop reageren? Staatssecretaris Van Rijn en de Sociale Verzekeringsbank gaan nog net reageren op de rechtszaak van de vrouw uit Friesland. Ze bestuderen het vonnis. Het doel van de stichting is net alleen nog maar procederen. Ze willen praten. Wij hopen uiteindelijk met het ministerie in gesprek te kunnen om een akkoord te bereiken voor deze hele grote groep mensen. Want ja, samen sta je sterker en dat is precies de grote waarde van deze stichting. Dat is je doel eigenlijk, in gesprek komen. Ja. En als dat gesprek er net komt, procederen. Dan is dat de enige uitkomst.